stop niet. Ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat je mij straks kapot ziet. We zeggen ey, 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 Hey, yo, ik stop niet. Ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat jij mij straks kapot ziet. We zeggen ey, ey, yo, yo, ik stop niet. Ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat je mij straks kapot ziet. We zeggen ey, ey, Hey, yo, ik stop niet. Ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat jij mij straks kapot ziet. We zeggen ey, ey, yo, yo, ik stop niet. Ik kan wel liegen, maar verliezen is geen optie. Dus denk maar niet dat je mij straks kapot ziet. We zeggen ey,